Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En de opening van de Extra vandaag gaat over het niet indexeren van de pensioenen. Dat heeft het Algemeen Pensioenfonds van Curaçao laten weten. Eerder werd er al gesproken over een indexering van de pensioenen, omdat de overheid heeft bepaald dat voor de ambtenaren er een indexering van 2019 en 2020 betaald moet gaan worden. Maar de APC heeft laten weten dat elk jaar zorgvuldig wordt overwogen of het verstandig is om indexering op pensioenen toe te passen. Daarbij geldt als regel dat als de dekkingsgraad meer is dan 105%, dan is het verstandig om de pensioenen te indexeren. Als dat niet het geval is, dus als de pensioenen minder dan voor 105% zijn gedekt, is het aan te raden om dat niet te doen. En volgens de APC was het in de betreffende jaren onder 105%, dus er is nu geen ruimte voor indexering van pensioenen. Gebrek aan fondsen schooltransport, dat is een hele vervelende zaak waar de minister van Onderwijs, Sietreven van Heijdorn, gisteren in het parlement over sprak. Hij legde uit dat de fondsen voor het betalen van de salarissen van de chauffeurs die verantwoordelijk zijn voor schooltransport nooit goed geregeld is. Hij zei dat in een gesprek met het parlement en hij hoorde dat er afspraken zijn gemaakt, maar een formeel protocol is er volgens hem niet. En dat betekent dat er eigenlijk geen budget is gereserveerd voor de chauffeurs om te betalen. De minister benadrukt onder meer dat hij het van belang vindt dat leerlingen zoveel mogelijk naar de school gaan in hun eigen wijk. Dat zorgt ervoor dat er niet hele grote afstanden voor schooltransport overbrugd moeten worden. Sowieso, benadrukt de minister, is het een belangrijke situatie om goed te kijken naar de wijze waarop schooltransport is georganiseerd op Curaçao. Nog meer controle op de Expomar. We hadden het er gisteren al over. Een barco uit Venezuela kwam naar Curaçao en bij controle bleek dat er 4 wapens en munitie mee werden gesmokkeld. Ook een hoeveelheid drugs. En de 300 kilo paprika's waren besmet en moesten vernietigd worden. Maar nader onderzoek blijkt dat er nog meer illegale spullen zijn gesmokkeld. En ook werd er illegaal vlees ingevoerd. De kapitein zit vast, die is natuurlijk verantwoordelijk voor wat er op zijn boot is ingeladen. En er worden nog meer aanhoudingen verwacht. De Extra schrijft vandaag dat het de eerste grote zaak van smokkel uit Venezuela is sinds de grenzen weer zijn geopend. Aqualectra komt met uitleg. Nou, we hadden deze week een blackout, heel vervelend. En Aqualectra heeft het goed onderzocht wat nu de reden van deze blackout is. Ondanks verschillende inspanningen die al zijn geleverd, blijkt de laatste blackout toch gerelateerd te zijn aan het elektriciteitsbeveiligingssysteem. Dat is de conclusie. Op dinsdag 14 november rond 2 uur deed zich een blackout voor. En uit voorlopig onderzoek blijkt dat een van de hoofdkabels die elektriciteit transporteert tussen de substations bij de Nijlweg en bij Wijs een kortsluiting had. En dat uit onderzoek bleek dat het elektriciteitsbeveiligingssysteem niet in staat was geweest om de impact van de kortsluiting te beheersen. Dus daar moet in de toekomst naar gekeken worden. Het is duidelijk hoe het komt. En pas om 11:15 s'avonds was de volledige elektriciteitsvoorziening weer hersteld op Curaçao. 23 bijtincidenten geregistreerd. Dat heeft de minister van Justitie, Shalten Hato, gisteren in het parlement gezet. Daar werd gesproken over het probleem van zwerfhonden op Curaçao en ging het onder meer ook over de agressiviteit. Dit jaar alleen al zijn er 23 bijtincidenten geregistreerd. Het gaat over personen, maar soms ook over het bijten van spullen die daarmee kapot worden gemaakt door honden. Niet zo lang geleden was er een ernstig incident in Jongbloed door 3 pitbulls. Daarbij is een vrouw ernstig gewond geraakt. Die eigenaar heeft zich toen gezegd dat hij geen verantwoordelijkheid meer wil nemen voor de honden. Die zijn daarna ingeslapen. De minister gaf ook aan dat er een aandacht is voor niet geregistreerde gevaarlijke honden op straat. Om daar maatregelen tegen te nemen, omdat die ertoe kunnen leiden dat er meer bijtincidenten komen. En dat moet worden voorkomen, dus de minister.
C-Post wordt steeds bekender. Gisteren was de feestelijke opening van een nieuwe opslag van C-Post. Dat gebeurde in de industriële zone bij de Koningsplein. En dat geeft aan, al dus de minister van VVRP, Charles Cooper, dat de positie van C-Post op de internationale markt steeds sterker wordt, bekender wordt. Er worden meer zaken gedaan en C-Post is aan het groeien en is steeds bekendere naam binnen de internationale postuitwisseling. En dan gaat het niet alleen over post, dan gaat het natuurlijk ook over pakketten die bijvoorbeeld in Amerika worden gehaald. Maar C-Post is verantwoordelijk voor al die pakketjes. Curaçao speelt gelijk tegen El Salvador. 1-1 is het geworden, gisteren in een SDK-stadion. De eerste van 2 vriendschappelijke wedstrijden tegen El Salvador. De eerste wedstrijd namens Curaçao. De eerste doelpunt namens Curaçao werd gemaakt door Juninho Bacuna. En 3 minuten voor tijd scoorde El Salvador. Het was heel stil in het stadion. Lege tribunes. Maandag om 8 uur is de tweede vriendschappelijke wedstrijd. En er wordt gehoopt dat er dan meer mensen aanwezig zullen zijn. Even naar de reclame, dan zijn we terug met meer nieuws. Família Cooperá, Saco Censo 23 tapahan un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo família y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Família Cooperá ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang cumpli. Y tate aqui 10 anos trobe lo bem é seguinte censo. PCI é família que a cooperar. Abo também? A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e Censo 23. Panosa cognosta. Deze week werd bekend dat de partijen MAN en PIN bij de komende parlementsverkiezingen een lijstcombinatie aangaan. Een opmerkelijke stap en we belden met Giselle McWilliam, lijsttrekker namens de MAN, om haar te vragen waarom de 2 partijen deze stap hebben genomen. Volgens mij het belangrijkste is om verdeeldheid te voorkomen. Ja. Het is zo dat wij hebben gezien de afgelopen verkiezingen in 2021 heel veel versplintering was, heel veel partijen. Als we nagaan hoeveel partijen niet vertegenwoordigd zijn in het parlement ten aanzien van de stemmen. Het is ongeveer 25.000 mensen die hun stem hebben uitgegeven, naar de stemloket zijn gegaan om te gaan stemmen, dat niet zijn vertegenwoordigd in het parlement. En dat is iets dat wij eigenlijk heel funest zien voor de ontwikkeling van de democratie. Ja. En daarom zeiden we, weet je, laten we gaan kijken hoe we deze politieke fragmentatie kunnen aanpakken. Iedereen praat van samenwerken, union op het eiland. Laten wij als voorbeeldfunctie zijn als politicus, zoals mevrouw Camelia Reumer en mijn persoon, laten zien dat wij in de politiek ook samen kunnen werken. En krachten bundelen en gaan kijken wat wij overeen hebben, in plaats wat wij niet overeen hebben met elkaar. En zo is het uiteindelijk een gecombineerde lijst geworden. McWilliam legt uit dat ze willen dat er verdeeldheid wordt tegengegaan, politieke verdeeldheid op Curaçao. Het is nu afgesproken dat er 17 leden van de MAN en 12 van de PIN op de gezamenlijke lijst komt. En McWilliam laat weten dat ze ook hoopt dat dit besluit tot inspiratie leidt bij andere politieke partijen. Moet worden voorkomen dat de Curaçaose bevolking veel op partijen stemt die uiteindelijk niet in het parlement terechtkomen, dat de mensen dan minder goed vertegenwoordigd zijn. Volgens haar is de band die MAN en PIN hebben natuurlijk. En daarom was het ook geen grote vraag om te besluiten dat deze partijen gaan samenwerken. Maar ook het goede contact dat zij heeft met de lijsttrekker van PIN, Suzy Camelia Reumer, speelt een goede rol in dit besluit, al dus Giselle McWilliam. Ik ken Suzy al een hele tijd, sinds mijn periode in PNP. Maar ook voorheen in mijn jonge jaren als journalist heb ik heel vaak met haar gesproken toen ik minister was.
minister-president hadden we al toen hele goede banden met elkaar. We konden altijd heel goed met elkaar optrekken. Daarna in de Partido Nacional. In 2014 toen ik van de BNP ben naar een man overgestapt, laten we het zo zeggen. Is onze band altijd goed gebleven. In het kabinet teruggelaten hebben we als minister ook heel erg nauw met elkaar gewerkt. Er waren bijvoorbeeld issues waar 2 ministeries al jaren niet eruit kwamen. En wij kwamen aan tafel en in 10 minuten was het opgelost. Terwijl onder de ambtenaren het een heel omslachtig was. En misschien ook niet zo makkelijk om eruit te komen. Maar doordat wij elkaar goed met elkaar om kunnen gaan en we begrijpen het belang van het algemene belang van het volk. In eerste plaats moet zijn dan een ministerie of een minister. En we kwamen altijd eruit samen. En dus het was vanzelfsprekend dat het niet moeilijk was dat wij samen zijn bij elkaar gekomen. Maar wat wel belangrijk is, hoe staan wij tegenover elkaar als partijen? En als wij alle onze punten naast elkaar hebben gezet, zag je dat we toch wel heel veel overeenkomen met elkaar. Wat betreft wat wij voor het volk willen, wat betreft onze ideologie. De PIN heeft een christen- humanistische ideologie. Wij hebben een sociaal-democratische ideologie. En de belangrijkste pillars van die 2 ideologieën zijn solidariteit, gelijkheid, inclusiviteit. Dus heel makkelijk is dat eigenlijk de basis om samen te kunnen werken. De lijst Man en Pin gaat de komende tijd gebruiken om samen een gemeenschappelijk programma op te stellen. Om daarmee de verkiezingen in te gaan. En ook wordt natuurlijk definitieve afspraken gemaakt over de kandidatenlijst. De verkiezingen voor een nieuw parlement staan gepland in 2025. En dit was Extra Journaal, het belangrijkste nieuws van vandaag. Wij zijn er maandag weer. Ik wens u een heel prettig weekend. Bekijkt u ons via Facebook, alstublieft druk op volgen. Bekijkt u ons via YouTube, druk dan alstublieft op abonneren, subscribe. Fijn weekend, het allerbeste. Tot ziens. Dag.